Sally, hallo? Okay, that's it. Now I quit. That's for the next time. Yvke, Reisje. Hey, hallo. Reisje. Bella en Coralle. Blomke. Sally. Yvke. En behind Rijntje en Boukje. Every time we clean it, Sally en Silke. Yes, they do very well. There are children playing, and I'm going to refresh the water. Nou, ze is wel vrolijk. Rijntje rent sinds een paar dagen net helemaal regelmatig.
Maar ze is wel vrolijk. That one. Welcome to Mario Kart. Is dat leuk? Het hobbelt wel een beetje, hè? Ja. De bak moet wel eens vlak. Oh ja. Die is op zich best wel vlak. Maar nou is het terug gedrongen met de aardelijkse wel werd een beetje platter worden. Ja, de bak is nou echt heel mooi. Ja. Clean up some wire because they are going to mow the grass tomorrow. Rijntje en Boukje, Blomke en Sally, Belle en Karalle en Yveske en Rijsie. They have to mow this tomorrow, and here I want to make a wire so they can stay on that side and they mow on this side. But the horses are here. They have to go. Come on. Okay, that's it. Thank you. Oh no.